Wat versta jij onder rock'n'roll? Wat versta jij onder rock'n'roll? Dat is muziek, dat is een genre. Geen lifestyle? Nou, nee. Je bedoelt junk dingen doen? Ik weet niet, wat junk dingen ik vraag het aan jou. Nee, ik denk vrijheid. Is vrijheid rock'n'roll? Weet niet, kunnen doen en laten waar je zin in hebt. Geen verantwoordelijkheden. Kijk, dat is het. Geen verantwoordelijkheid nemen. Dat is eigenlijk het hele eireten. Dat is de hamvraag, toch? Voor alles. Eigenlijk gaat de hele documentaire daarover, geloof ik. Lijkt het soms. Of ik mijn verantwoordelijkheid neem. Ja, beter. Dan kan ik lekker biertje drinken. Even deze, even. I got a plain clear tape to the back of my wheel. Wat zeg je? Je mag niet in de factuur meer. Hij mag doorrijden. Sorry, joh, ga maar. What the fuck was dat? Hij dacht dat je iemand random was. Geen hooi. Hallo. De hoeveel artiesten heeft hij al geweigerd? Ja. Guus Meeuwis is alweer naar huis. Goedemiddag. Hallo. Hey man. Gezellig. Zometeen als je alles uitgeladen hebt, of je dan daarna de artiesten pakt. Zeker weten. Yes. Dankjewel, hè. Kijk, zo kan het ook. Ja, zo kan het ook. Ik kan hem ook wel herkennen. Oh, ja, sorry. Ja. Nee, dat is waar. Sorry, weet je wel wie ik ben? Ik heb nog geen point. Nee. Ja, ga je ons herkennen? Van jou herken ik sowieso. Yes! Oh, sorry. Dit is Stijn. Ja, ik denk dat mijn natuurlijke instelling is dat je gewoon een klein kind bent dat gezien wil worden. Weet je wel? Goeie sound. Hier ben ik, dit maak ik. Kijk naar mij. En dat je geaccepteerd wil worden. Is het heel erg... Is het niet goed verkocht? Nee, maar ik denk dat het helemaal uitverkocht. Alleen ik denk voor de warmte dat mensen later komen. Bizar, want ja. Ik bedoel, dit is wel echt, dit is wel gewoon zien. Ja, dat snap ik ook. Beetje koud vandaag, Alain, hè? Het festivalseizoen is te gek, man. Het is heel gezellig. Ik zie het altijd als een banduitje. Je gaat gewoon gezellig met z'n allen daarheen en spelen. Vooral nu. Ik moet wel zeggen, we zijn nu professioneler dan ooit ook, weet je wel. Maar het is echt met de jongens gewoon op pad en gaan. Ja, gaan. Rammen. Dat zijn allemaal landen. Zuid-Afrika. Ja, fuck een beetje. Heel Carré zit vol. En er staat dus alleen een Marmel. Dank u wel, meneer. Rauw niet, toch dan? Rauw wel. Rauw niet. Kijk nou eens na. Je kan niet te veel in de zon zijn en dan rauw zijn. Jij bent niet de kok thuis. Hoi. Hey, mag ik van jou een chardonnay? Zo'n hele vette, boterige chardonnay die jullie hadden. Ah. Hij is heerlijk. Ah, deze is van het huis, toch? Mooi een foto. Alsjeblieft. Dankjewel. Dankjewel, hè. Waar gaan we heen? Je moet op. Nee, joh. Je staat te wachten op je. Veel plezier. Zet hem op, Tijger.
Straks biefstukje, lekker, zin in. Eerst even spelen. Daaraan denken. Godsamme. Yo. Dat is goed. Was het goed? Ja, het was goed. Het was gewoon ziedend heet, maar het was leuk. Nee, het was goed. We zijn altijd goed, hè? Hey, this is what we do, baby. Oh, dat is plastic. Oh ja. Hier ben ik zo fucking... Ken je dat? Ja, we hebben allemaal dat ene drankje, toch? Yep. Ja. Ik hoef niks te zeggen. Dit is een... Je begint met drinken omdat toch, het is een vicieuze cirkel met drank, toch? Met alcohol, met elke vorm van drugs. En dan is alcohol best wel lastig, want het is sociaal totaal geaccepteerd natuurlijk. En ik voel mezelf ook, ik heb ook momenten gehad dat ik dacht van... Oké, nou moet ik echt kappen met drinken. Anders voel ik gewoon dat ik dingen kapot aan het maken ben. En dat ik mijn werk niet meer goed doe. Dus het voelt voor mij ook echt alsof ik de... alsof ik de ketting moet verbreken, zeg maar. Ik kan gewoon niet meer in de zon staan, hè. Lijp, hè?